warme melk. Als de boter gesmolten is, doen we de gist erin. Ga maar roeren. Is het klaar? Nou de zout erbij. En nu roeren. Nu wordt het tegen. Nu gaan we het kneden. Lekker. Eeuw. Je mosterd. Pa. Aan de vies. Het is wel lekker. Plakt. Je moet kneden tot het niet meer plakt. Het moet 1 uur rusten met folie. En nu gaan we het kneden. Allebei een stuk. Het voelt echt lekker. Eeuw. Ik maak nu een paashaantje. En ik maak een paaskonijn. Ik ga een oortje maken. En ik ga ook 2 vangetjes doen. Ik heb ook 2 vangetjes gemaakt. En een neusje. En ook 2 oogjes. Hij is klaar. En nu gaat hij de oven in. Ik ga hem aanmaken. Rozijntje.